Dit de kampioen van 2017 is. Wel door Marcia Rijkman voorgesteld. Ook hier is iedere plasma. Gaan zitten. Dan knalt hij eruit. Fantastische rollenbanen. Nu weer in die andere top. Perfect trainen door Marcia Rijkman. Ziet er mooi lang gelijk next. Hij is met zilver ras aansprekend op. 3 goede basisslagen. Dit is losserheid. Dit is een en al elitekaart. Elastiek. Mensen, de kampioen, jongen, 4, 9, 5. Wat een opwachting. Kijk, kunnen daar maar staan. Zeggen al, één en al ras. Laten we nog even een stempje mogen doen. Komt nog één keer voorbij Marcia. De ballen nog één keer. De champion, the one and only champion is here. Jongen, 4, 9, 5. Mensen, wat is er nu? U was er misschien bij in Leeuwarden. Hebt u het gemist? Dan zien we de kampioen in Leeuwarden. Hier op de Hekse Show. In meneer Shahari. Vanavond met vele hoogtepunten, vanavond met kippenvelmomenten. En een van die kippenvelmomenten is Sabi. Dames en heren, daar gaat hij, de kampioen, Jurre 495.